Dat is Rinse Janko. En hem met ik komen. Rising Star en Pieter. Maar die komen net. Dus ik met hem heen. En vet is hij weer. Achterin dan. Kom! Oh, hij is net yellow. Maar it's also a magic scoop. Normally. Kom maar! Denk aan mij, alsjeblieft. Goed zo. Rinse Janko. Kom maar! Oh. Hij wilde ik wel net. Even aan de kant. Hey. Gekkie. Goed zo. Kom maar. Rinse Janko en Pieter vind ik wel mooi. En Rising Star net. Kom! Hop, hop, hop! Oké, hij gaat even. Hop, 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 hop! Waarom? Echt. Mathilde mooi Rinse Janko. Ik mooi Reisje. En Pieter en Lore. Bravo. En jouw mannen. Goed zo. Hoi. Hoi. Wat ben je om het hè? Brunreden. Brun, huisrieden. Nee, we brengen Rising Star naar stal H. Stal H. Hoe zitten we dat? Stal H. Stal H. En Sjors is his mental support. Ja. En we hebben best een soort werk van gaan om hem eventjes op elkaar te krijgen. Maar het is lukt. Het is lukt. Uiteindelijk. Deelde het. Mathilde het echt vet goed geholpen. En nee, maar het is best wel zwierwerk. Even een hinder op elkaar zetten die net wel. Dus, maar hij staat erin. Samen met Sjors. Hoi. Goed zo. Joeke, kom hier. Joek! Zit. Goed zo, Joek. Mooie reden weer. Ja, wel mooier maar dan ik. Ja. Your new home. So the story continues.
Pieter en Rinse Janko. Oh, hij zal schreeuwen naar de merries. Maar wij hebben correct Rising Star naar huis, naar mijn huis gebracht. En Rinse Janko en Pieter, die hebben we nou correct weer hier in het wonen zetten. En missie geslaagd. Zeker. Tot nu toe. Senna, Gea, Hester, Willem, Hildo, Wietse, Frida en Wimmy, Sjors, Jacobien en Yvonne. Kom maar. Doe maar Yvonne. Gea. Frida. Wimmy. Hallo? Genie. Echt. Geertje. Rinske. Doe maar Rinske. Geertje. Genie, Sjors en Marije. Hey, hallo. Johnny. Hey, Reissie. Oh. Hey. Hey, jongen. Hey. Hallo. Oh. Hey, jongen, kom eens.
Hey, goed zo. Hey, jongen. Oh. Uniek. Ik denk dat Uniek wel in de gaten heeft dat Rising Star hier nou is. Laat ze nog even buiten staan, ik zet ze straks binnen. En daar is Spidey. Dus Rising Star die kan zo naar buiten staan. En dan zet hij de oren. Hey. Oh. Probeer je te lezen. Rising Star. Oh, dit ziet er wel heel zielig uit. Ik baal er echt heel erg van. Maar Rising Star, die weer in het land met de orenhinders. En hij hier een beetje mok. En het weer heel weer buiten. Dus daardoor is het in één keer heel erg worden. En het is net zo makkelijk om hem even in het land te pakken en even salve op te doen of zo. Want daar is ik gewoon te wild voor. En daarom hebben we zo van we hellen hem mooi zijn maatjes. Hey. Hellen we ze binnen. En dan laten we de veearts komen en die zei het beste is om hem gewoon binnen wel te zetten. En dat ze hem elke keer behandelijk is. Dus ik denk, dan is het toch echt het beste dat hij maar naar huis gaat. Maar toen hij vers stond bij Rijn, bij Stal G, toen hij vers stond de tralies. Hey. En dat vond ik heel erg eng dat de veearts zijn benen ging behandelen. Omdat hij dat had ik gewoon net zo goed leerd. En toen schrok hij, dus ging hij zo bam met zijn holletje, want zijn de tralies aan, zijn zo'n rondje. En toen ging zijn neus hiepen. Dus we doelpech. En daarna hebben we hem op het reden zetten, maar dat wilde hij net. Dus hebben ik een beetje strijd gehad. En uiteindelijk is het gelukkig gelukt. Met de hulp van Rijn en Mathilde en Rinske en Lore. En hebben we hem op het trailer zetten. We gaan Sjors ernaast, zijn maatje. Want hinders kunnen het best wel eng vinden dat ze alleen nog op het trailer moeten. Daar is hij. Dus we zijn dan dat we Sjors ernaast. En nou moet hij hier toestaan en kan ik hem elke dag aandacht Jan. Oh. En ik probeer dus zijn benen beter onder controle te krijgen. Ik zal even zien dat ik het zien laten kan. Maar daar hebben we dus violet spray op die. En daar. En hierachter had hij het ook een beetje. En Rising Star roen ik een beetje kreupel. En dat kan komen terug dat hij van die plakjes zet en dat het hem al een zeer doet. Maar het kan natuurlijk ook komen dat hij echt iets heeft. Maar daar komen we vanzelf achter. Ik zal hem nou eerst echt een paar dagen goed verzorgen. Hey, dan maar net meer in het land maar die maatjes. Ja. Hey. Het komt helemaal goed, hoop ik.
Nou, dat vindt hij al eng. Kom maar. Hey, kom dan. Hey, wonder. Uniek. Heeft hem al jongen, hé? Reissie. Zit daar binnen? En Yveske. Rijntje. Denkt wel even een beetje aan mij? Wonder? Hey joh, net bieten. Nou, sta maar. Hey, korallen. Daarachter is Sally en Rijntje. Hier is Yveske. Hij is nou wel op, ja? Hey, nou is het klaar. Hey, nou is het klaar. Daar is Glendy. Hey, korallen. Peach. Daisy. Mario. En Spidey. Hey. Hij is net wat hij. Echt het. Wat is dat? En klaar. 3 even kijken. Goed zo. Die is leuk.
Rising Star en Dreamy. Zo. Doe maar. En dat is on top. Rijsie. Oh. Ze komen er aan. Hey, ze komen er aan. Oh, braaf. Zie, daar ben ze. Ze rennen de verkeerde kant op. Martine helpt even. Kom maar. Kom maar. Braaf. Woende. Korallen. Uniek. En Yveske. Nee. Kom maar, Uniek. Ga maar naar Rijzita. Ja, die staat goed, ja. Korallen? Huh? Ah. Nee, nee, nee. Straks gaat hij er overheen. Ja. Ja. Goed zo. Oh, echt. Doe maar. Hé, die kant op. Doe maar. Ja, echt. Het is zijn eigen kind. Ja, ga eens kijken. Hi, Ivy. Hoi, Ivy. Kom, Uniek. Hallo? Oh, veulen. Oh, paard. Ik pak wel een halster. Lijkt me heel handig. Ah. Doe maar.
Oh. Oh nee, de krullen. Kom maar, 1, 2. Goed zo. Ja, deze is elke dag de laatste hoor. Nou, dat is ik wat. Uniek. Zijn eigen kindje, hè? Hey. Kom eens. Oh, is wel echt net. Ja. Doe maar. Oh. Was er net, hé. Was er net. Top, Dreamy, Rijntje, Yveske, Woender, Sally, Coralle, Uniek en Rising Star. Hey! Hallo. Hé jongen. Tja. Goed zo. Hey. Dit is die toch wat netter. Dus ik ga hem even proberen de maan te kammen. Oké. Die is er. Hé jongen.